De intenties van het radiodecreet waren goed. Hè? Dus diversiteit garanderen, kwaliteit garanderen, ketenvorming tegengaan. Maar aan de andere kant vermijden dat we in heel Vlaanderen een topradio hebben, ja, of een radiocontact die, ja, dan eigenlijk de facto één radio is. Ja, voilà. Maar aan de andere kant ook de economische realiteit erkennen en te zeggen, oké, we hebben wel ruimte voor een aantal netwerkradio's die nationaal kunnen uitzenden. Dus die doelstellingen vier waren... Vier, ja, vier. Daarop mochten de kandidaten indienen, hun dossier indienen. Minister Gats heel terecht heeft gezegd, ik wil dat zoveel mogelijk objectiveren. Hij heeft dat in handen gelaten van de administratie. Maar waar het dan, denk ik, niet goed gelopen is, is dat er gezegd is, we gaan op papier beoordelen. We gaan de dossiers... heeft er onder meer toe geleid dat een radiostation als FM, nee, Hit FM, ja, beloofde, we gaan samenwerken met Flair. En dat bleek niet te kloppen. En dat bleek een leugen te zijn. En dat had men niet gecheckt. Dat had men niet gecheckt. Dus zo doelbewust heeft men, in tegenstelling tot bijvoorbeeld bij het kunstendecreet, waar kunstorganisaties ook een dossier indienen, maar die dat dan moeten komen verdedigen, daar wordt gebeurd een reality check. Die reality check is niet gebeurd, er is geen hoorzitting geweest met de kandidaten. Men heeft puur op papier beoordeeld en daar werden, want we hebben die dan opgevraagd, we zijn die gaan bekijken, de meest waanzinnige zaken beloofd. Bijvoorbeeld een radio belooft van, ik ga mijn reclameinkomsten op een jaar vervijfvoudigen. Hallo? Vervijfvoudigen? Dus 5 keer meer reclame uitzenden. Als je natuurlijk begint met niks, is dat ook niet zo. Maar dat was ook niet het geval. Dus het feit dat die reality check niet gebeurd is, maakt dat er eigenlijk de grootste windmakers eigenlijk tot zeer grote verrassing... Een erkenning hebben binnengerijfd. Ja.